ter zee en in de lucht. Dit is de Waddenzee, dit is Haarlingen. Hartelijk welkom bij het Toppendansen 1978. Haarlingen, laat even horen dat u er bent. We staan hier met honderden, met duizenden mensen staan we te kijken naar het Toppendansen, wat hier gaat beginnen dadelijk. U ziet het wel, een schitterend dorp. Gisteren heb ik gezegd dorp, dat werd meteen kwalijk genomen, dus het moet zijn stad. De stad Haarlingen, ja, ik excuseer me al. De stad Haarlingen, ze worden meteen gek erachter. De stad Haarlingen, en we gaan hier Toppendansen. Toppendansen is hier heel bekend, want ze doen het hier al 3 jaar. En dit is voor het eerste jaar dat de Tros Televisie daarbij aanwezig is. Dus u gaat thuis lachen, gingen brullen, want dat wordt enorm leuk. Toppendansen, wat houdt er precies in? Iedereen heeft uitgaande van een wasstoppen een eigen model ontworpen. U ziet het deelnemersveld nu momenteel, als het goed is. En u ziet dat er heel wat over gedacht en gemaakt is. Er is geld, nog moeite is er gespaard. Iedereen heeft het zelf gedaan, in zijn eentje. Misschien met hulp van de buurman en misschien met hulp van een familielid. Maar verder hebben ze het zelf helemaal alleen ontworpen. En het is dus de bedoeling dat ze dadelijk met deze tobben hier vanaf deze helling gaan. Die volgesmeerd is met groene zeep, de bekende groene zeephelling. En beneden gekomen kunnen ze 2 dingen doen. Of ze kunnen meteen verzuipen, of ze kunnen proberen te blijven drijven. Als ze blijven drijven, staat daar een paal met een bel. En daar moeten ze zo snel mogelijk aan proberen te ringelen. En dan stopt de tijdwaarneming. En die tijdwaarneming die gaat elektronisch. Die kunt u zelf thuis volgen. Dus u kunt meteen volgen wie het langst heeft volgehouden. En die heeft dan gewonnen. Dan hebben we nog een tweede prijs. Dat is de zogenaamde origineelste prijs. Voor de leukste tobbe of de leukste ontwerp. Die krijgt dan een zogenaamde tweede prijs. Hoe heet dat? Hoe heet dat nou, tweede prijs? Nou, tweede prijs krijgen ze. Tweede prijs. En we hebben nog een topper-topperprijs. Dat is de zogenaamde pechprijs. Maar dat zien we naderhand weer. We hebben een jury die uiteraard gaat beslissen wie dat allemaal zijn. En de jury ga ik u nu meteen voorstellen. Dat is Ada Kok. Ada! Oeh, te gek hoor. Ada persoonlijk. We hebben Yvonnier, hoofdafdeling amusement van de Tros. En we hebben natuurlijk onze wedstrijdleider en tevens ook jurylid Lou Varis. Die gaan dadelijk beslissen wat er wel en wat er niet akkoord is. En wat we kunnen. Dan hebben we natuurlijk ook nog de man die het startschot geeft. Die staat hier zo. Die gaat dadelijk met een enorme knal gaat hij mee begeven. De heer Barel. Die geeft met het startschot start meteen de elektronische tijdwaarneming. En als de bel beneden gaat, dan stopt hij. Dat gaat allemaal elektronisch. Vraag me niet hoe, dat weet ik ook niet. Dan hebben we ook nog medische begeleiding. Dokter Zimmerman, die zorgt dat als er iets mocht gebeuren wat we niet hopen uiteraard, dan is hij daar meteen aanwezig. En we hebben de duikers, die liggen daar beneden, van de Miramar. Duikschool uit Friesland en die staan onder leiding van Rolf van der Veen. Nou, dat was het wat mij betreft. Ik vind, we moeten nu maar gauw gaan beginnen met het Toppendansen. De eerste kandidaat, Toppendansen 1978. Ja, live vanuit de studio komt dus het commentaar. Dit is nummer 1, dat is P. Meijer uit Haarlingen. En die heeft een topper gemaakt, dan zie je, daar gaat hij. Heel mooi. Prachtig, prachtig. En die is omgeslagen. Nou is die omgeslagen en nou heb het ook geen nut meer om aan die bel te rukken dus, hè. Want de tijd die stopt dus, hè. Je moet dus op je toppen blijven. Slaat die om, heb het ook geen nut. Wie is dat? Oh ja. Dat is H.J. Idis en J.P. Vuren uit Loosdrecht. Dus die zijn met water gewend. Daar gaat hij. Prachtig mooi. Heel erg mooi. Wat slaat die mooi om? Dat heb geen nut, joh. Hé, nog van die bellen. Dat heb geen nut. Als de boot omgeslagen is, wordt het... Wat krijgen we nou weer? Wat is dat nou voor? Oh ja, dat is L. Limdovius en A. Schuring. En die gaan er met een rotgang mooi! Blijf drijven! Hij blijft drijven! Dat wordt wat. Oh, hij pakt. Nee, mis! Zonde! Meer mis! Jammer! Oh, dat wordt niks! Dat heb ik nou al gezien! Wat doet hij? Hij klimt in de paal! Hij belt! Mooi gedaan! Mooi gedaan! Prachtig! Waar komen jullie vandaan? Almelo. Dus, je hebt verder ook even naar de sterreclame, begrijp ik, hè? De echte wasstoppen met de witte was en bonte was hangt daar buiten allemaal, ja? Wat denk je er zelf van? Blijft hij drijven? Heb je hem al geprobeerd? We hebben hem geprobeerd, maar we hebben niet van de schans af. Niet van de schans af. Oké, succes. Nou, dat heb geen nut, zo'n interview. Dit is dus Hans Bokhoven en Bertus Wessels. En die gaan met een echte toppen. Die gaan er naar beneden. En die maken er... Nou! Kijk eens even, prachtig. Wat een klap. Wat een klap! Dan krijg je nooit meer zoiets, zo'n klap. Zonde, hè? Wat krijgen we nou? Oh, ze krijgen een herkansing. Zon, gaat weer mis. Gaat die weer? Zonde. Is dat wel even jammer, hè? Dag Hans Bokhoven en Bertus Wessels. Wie zijn dat? Even kijken. Oh ja, dat zijn de gebroeders Hans uit Tilburg. Die gaan daar met een... No! Zonde, ik denk het gaat goed, maar het gaat toch nog even mis. Dat is jammer. 1 haan is weg. Oh, daar zijn ze weer. Oh, krijgen we ook weer opnieuw een herkansing. Wat dat nou voor nodig is. Mis is mis, vind ik. Of
we kijken hoe het nou gaat. Gaat weer mis. Nou ja, het net zo goed kunnen laten. We hebben hier 6 man. Waar komen jullie vandaan? IJmuiden. Dit is een wasmachine, moet ik het voorstellen. Uit de Hoogovens. Met z'n allen gemaakt? De Jutters? Wat betekent de Jutters? Nou, dat is strandjutter, hè? Oh, de strandjutters. Vandaar, ja. De IJmuiden, nummer 8. De Jutter. Oké, heel veel succes. Nou, staat die mensen alleen maar op te houden daarboven op die toren. Wat is er nou voor nutten? Wie zijn dat nou weer? Oh, dat is die jury. Ja, daar gaan ze hoor. Katers, katers. Zeel, steen, dangerman. Oh, dat duurt wel even. Van Os. En een enorme wasmachine. Prachtig, prachtig. Krijg je nooit meer. Helemaal om. Hij gaat helemaal om. Mooi gedaan, mooi gedaan. Daar komen ze weer. Dat zijn diezelfde volgens mij. Ja, dat zijn diezelfde volgens mij. Een herhaling dit. Dit is een herhaling. Dat is dus niet... Ja, prachtig. Mooi gedaan, hoor. Even kijken wie dat is. Dat is Brilland Pollen uit Harlingen. Die gaat er ook met een noodgang naar beneden. Zo. En belt! Hij belt! Wat mooi gedaan. Mooi gedaan. Hij hing meteen aan die bel. Zag u het ook? Ja, tuurlijk zag u dat. Ben jullie Gruber dit, hè? Waar kom je vandaan? Ik kom uit Kampen. Uit Kampen? Ja, uit Kampen. En je hebt allerlei apparatuur erop zitten. Kun je even demonstreren? Jazeker. Er is veel werk geweest, maar we hebben het voor elkaar gekregen. Ja. En achterop hebben we nog een zwaarlicht hier achterop. Het ziet er allemaal te gek uit. Fantastisch, succes! Achterop zit een zwaarlicht. Dat had ik ook wel gezien. Allemaal dingen te vertellen die ik zelf... Wat gaat die doen? Wat gaat die doen? Dat gaat knallen. Dat wordt... Dat knalt nou. En daar... Dat wij... De... Mooi! Mooi, meteen om. Meteen om, dat krijg je nooit meer zo. Meteen om, zag je het? Ja, tuurlijk zag je dat. Meteen om. Daarboven, dat is de helling. Daar gaat nummer 11, dat is Martin de Jong uit de Kwakel. En daar gaat hij ook om het klop. Schitterend, schitterend. Baat bijna raken, hè? Bijna die twee duikers. Mis net ertussenin, zonde, hè? Hetzelfde geld heb ik. Nee, weer mis. Jammer, hè? Nou ja, niks aan te doen. De eerste van de serie uit de Kwakel. Vertel eens, dit is Miss Piggy, geënt op de Muppet Show. Ja, ja, natuurlijk. Zelf ontworpen? Ja. Lang ja. Van aangedacht? Ja, niet lang. Nee. Succes. Oh, wat een lol. Wat een lol. Nou, Martin de Jong uit Kwakel, laat eens zien, joh. Duitje. En naar beneden. En... Hartelijk dank voor de medewerking. Dat was dan Martin de Jong uit de Kwakel. 2 weken werk. Maar wel even de moeite waard geweest. He, wat een klap. Kijk eens even, zeg. Ja, dat kan je nooit meer zo. Dat kan je absoluut nooit meer zo. Schitterend, schitterend. Mooi die, die langzame opname. Ik vind, langzaam vind ik het mooiste, ik persoonlijk hoor. Wel, wie ben ik? Oh, die gooit er geen zekerheid. Die hebben een rubberband omheen. Hij blijft drijven! Die blijft drijven! En maakt een enorme zonde langs de paal. Voor hetzelfde geld gaat hij met zijn hoofd er tegenaan. Hè. Zonde, hè? Ging er lang. Kijk, let op. Hij gaat langs de paal. Pak de bel. Kijk het hoofd langs die paal. Boom, mis. Zonde, hè? Nou, komt er weer commentaar, denk ik. Of niet? Nee, gelukkig niet. Wie is dat nou? Oh, dat lijkt die halve zo. Hoe heet hij? Die Willem, die figuur. Nummer 1. Hij blijft nog draaien. Maakt ook een duim! Prachtig gedaan ook van die Willempie. Daar valt me toch wel even mee, zeg. Hé, valt wel even mee. Mooi daar. Hij doet het weer! Mooi gedaan. Volgende patiënt. Iemand uit Wierden, ook een Willempie. Je kan er zelfs echt mee varen, hè? Een draaiende schroep heb je niet al gemaakt. Nog bellen en toeters erop. Ja, alles. Alles bij. Je kan er zijn eigen was in draaien. Dus, oh ja? Oh, dat is te gek. Je hebt hem helemaal uitgetest. Ja. Dus werkt prima. Ja, we zijn benieuwd. Als het liever gaat dat hij eens verder ging, hè? Dan komt het een beetje sneller. Ja, nou draai maar flink op die dingen, misschien werkt het wel. Hey, succes! Ja, dat zie je. Nou, wat worden. Ja, ja, ja. En blijf drijven! Mooi, mooi! Draai om die dingen, man! Gulp! Draai om die dingen! Hij gaat een belt! Mooi! 9 seconden 45, hele mooie tijd ook. U ziet onder in beeld, hè? Zien u wel, hè? Die tijden, hè? 9:45. Waar gaat die heen? Oh, die gaan naar huis toe. Die gaan gelijk naar Wierden. Ja, opgeruimd en netjes. Volgen de patiënt. Even kijken wat dat wordt. Nou, kom op met die knal. Ja, daar is de knal.
Zo, die maken daar een tijd. Kijk even wat een tijd. 5,89, 5,89. Dat is nog niet eerder vertoond. 5,89, wel even te gek, hè, wat daar gebeurt. Deze is heel goed getest, hè? Waar heb je hem getest? Heuvel. Je bent de hele rij mee overgestoken? Ja, helemaal. En bleef rijden? Ja, bleef. Je hebt alleen nog niet van de helling afgegooid. Nee, dat leek niet. Dat gaan we nou even kijken hoe dat werkt. Hè? Het is gemaakt van meubelplaat en PVC-pijp eromheen. Nou, kan niet missen, hè? Zekerheidje gepakt. Ja, oké. Nou, van meubelplaat. Nee, het is van baksteen gemaakt. Wat zijn er nou voor stomme vragen allemaal met die man boven op die toren? Even kijken hoe dat gaat. Dat gaat goed! Dat gaat goed! Prachtig! Kijk eens even in één keer om. Mooi gedaan! Mooi gedaan! Van Roeke Hendrik uit Heteren. En wat krijgen we daar? Oh, die gooit er ook een zekerheidje op. Helmpje op. Ho, ho, ho! Zat even voor. Daar gaat hij. En maakt dan een klapper van zijn leven. Krijgt hij nooit meer zo. Tot kijk staat er op zijn helm. Zie je wel, tot kijk. Inderdaad, tot kijk. Oh, daar komt hij weer. Kan u nog even langzaam zien. En maakt precies diezelfde klap. Hoe krijgt voor elkaar, hè? Ik denk dat lukt hem nooit meer. Maar ja hoor, daar is hij weer. Nummer 19. Attentie. En die heeft er een parachute aan hangen. Die remt af. Dat mag niet. Dat mag niet. Wordt afgeremd daar. Wordt zwaar afgeremd. En maakt een prachtige. Weer met het hoofd langs die paal. Zonde, hè? Dat is toch jammer, hè? Nou ja, kun je niks aan doen. Hè? Kun je niks aan doen. Kijk, let op. Kijk, zie. Oeh! Je zou denken gaan met zijn hoofd tegen die palen. Jammer, hè? Nou ja, misschien de volgende meer succes. Dat is zeep wat ze ervoor gooien. Commentaar zeker weer. Vandaan komt hij dat is leuk, we hebben hier ook een echt bruidspaar wat meedoet. Hoe lang zijn jullie getrouwd of jullie gaan trouwen? Gaat het gebeuren? Ja? Ja? Nee, meer weet ik niet. Waar komen jullie vandaan? Uit Wilp. Uit Wilp? Ja, ook uit Wilp. Ja? Oké. Okay. In het huwelijksbootje. Heel veel succes. Ja, nou, er is er ook niks vragen. Een commentaar. Daar gaat nummer 21. Keurhorst en Kleinboer. Prachtig! En oh, wat is jammer. Vind u ook niet. Staat onder op de boot. Het huwelijksbootje is in het water, of daar gaat hij weer. Kijk, en nou slaat hij om. En daaronderop lezen wij in het Nederland, Nederlands. Het is jammer. Vindt u ook niet? Ik niet, ik vind het leuk als ze omvallen. Dan hebben we nummer 22. Jannie en Annie Hempenius. Kijk wat die maken. Die maken een enorme klop. Prachtig ook. Prachtig ook. Heel ontspannen. Heel ontspannen die meiden, kijk eens even, niks aan de hand. Gewoon lachen, dat zijn geharde meiden, kun je zo zien. Kijk eens even zeg, oh dat doet er niks. Doet er helemaal niks. Nee hoor. Nummer 23. Even kijken. Gaat mooi naar beneden, glijdt mooi naar beneden. Maakt daar een schitterende klap. En moet nu naar de paal, hij roeit. Oh, dat gaat om. Nee, blijft recht. Hij gaat toch om. Nee, nee. Waarom helpen die mensen nou niet even? Er leggen drie mannen omheen, kan er iemand even duiken? Begrijp dat nou niet, hè? Noemen ze naast de liefde. Gewoon dom toekijken. Nou, schiet op, trek aan die bel. Wat een gedoe, hè? Wat een gedoe. Ik word er dood nerveus van. Man, trek aan die bel. Wat een gedoe. Een drukbellen misschien makkelijk. Nou, kom er nog wel van. Hé, nummer 23 was dat. Uit Pessen. Duurde wel even. Nou, dan gaan we nummer 24. Waarom heet dit bootje een duikertje? Een duikertje, ja, omdat hij zinkt als een baksteen, hè? Zo recht de bodem is. Ja, heb je dat al geprobeerd? Ik heb hem geprobeerd. Dus dat weet je nu al? Ja, dat weet ik nu al. En toch doe je mee? En toch doe ik mee, ja. Toch proberen. Ja. Oh, nou, je wacht. Je denkt misschien komt er interessant nieuws, maar het is allemaal mooi, mooi. Schitterend, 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 schitterend. Kan je nooit meer zo. Komt hij nog in de herhaling? Nee. De beer in het bordje, die ging naar Zuid-Laren. Denk je ook dat je zover komt? Nou ja, ik dacht het wel. Ja? Ja. Waar kom je vandaan? Witmarsum. Witmarsum. Witmarsum, zet hem op. Blijft een kind, hè, die van Duin, hè. Beer in het bootje ging naar Zuid-Laren. Nou, dat weet iedereen, hè. Wat een nieuws. Nou, wat wordt dat? Gaat hij naar Zuid-Laren? Nou, dat zit goed. Dat gaat goed. Hij belt! Hij belt! Mooi gebeld, schitterend gebeld. Schitterende klal. Wat een klap op dat water, hè? We laten de deelnemers en de kijkers eventjes op adem komen. We gaan even kijken naar Demis Roestoffs Live in the City.
is dus die Demos Roussos, hè. Als ze die in het water gooien, blijft hij zeker drijven. Nou, de tussenstand. Toppendanse Harling, eens even kijken. Boertje Dommelman staat bovenaan met 5,89. En op 2 zie ik Heidsema staan. Heidsema, 7,23 is ook mooi. En Buskermolen op 7,38, dat scheelt niet veel. U ziet de tussenstand, u kunt thuis rustig even doornemen, hè. Dan kun je precies zien wie er bovenaan ligt. Nou, dan gooien ze weer een beetje zeep op die baan. Dan krijg je nog een paar ballonnen in beeld. En dan gaan we via de starter gaan we naar de volgende deelnemer. Dat is Jacob van der Zee. En die komt zelf uit Harlingen. Dus die krijgt even respons, hè. Dat wordt een... Even kijken, wat gaat hij doen? Wat gaat hij doen? Hij blijft drijven. Hij blijft drijven. Zonde, hè. Blijft drijven. Zonde, hè. Ik denk dat gaat om, maar nee hoor, hij blijft drijven. Oh, die neemt er ook even de tijd voor. Die denkt, ik ben toch eens een thuiswedstrijd. Die is in Harlingen. Die neemt er even de tijd voor. Is mogelijk, wat duurt dat, hè? Weer die lui, hè? Rond die boot. Waarom douwen die gasten nou niet eens even, hè? Die mensen moeten weg uit dat water. Die jongen kunnen niet langs. Belt. Mooi gedaan. 30-57. Mooi gedaan. Schitterend, hoor. Wie is dat? Dat is Henk Wouda uit Harlingen. Hij zet zich schrap. Gaat naar beneden en gaat schitterend om. Gaat schitterend om. Een van de mooiste omslagen die ik ooit heb gezien. Heel mooi. U kunt u rustig bekijken nog even. Neemt u thuis foto's van het scherm. En nu klikken. Dit is de mooiste foto. Ja. En prachtig. Heel erg mooi. Probeer je nog staande te houden. Heb geen nut meer natuurlijk. Hè. Dag Henk Wouda. Tot ziens. Eens even kijken. Dat zijn de zeven kenners. Gerard van der Kuil en Jan Mooi. En dat wordt een... Ja, dat wordt een hele goeie. We kennen natuurlijk niet anders. Een zevenkenners. Hapsakee. Boom, Terry Palen. Zonde, hè. Had ze helm op. Zonde, hè. Had hij hem afgehaald, had je kunnen lachen. Nou ja, niks aan te doen. Dan gaan we naar nummer 29. Oh, die van Duin weer. Die zal wel gaan vragen. Helpen jullie je moeder vaak in de keuken? Ja, soms wel. Ja, met kopjes wassen? Ja, ook. En met afwassen. Vandaar in een afwasstijltje. Ja. Ja? Ben je niet bang beneden? Ja, ik ben ook een beetje bang, ja. Ja, hè? Hey, toi toi. Interessant, hè? Helpen je moeder vaak met kopjes wassen? Wat interesseert de mensen dat nou? Ja, oh, die maakt een goeie. Die maakt een goeie. Wat mooi. Wat mooi. Ze lag al op de helling, lag ze al om. Prachtig. Nou, daar hebben we nog heel veel van. Oh nee, we hoorden niks meer van. Ja, toch, daar komt ze. Gaat in de rubberboot. Ja, en afvoeren die handel. Heel mooi gedaan, hoor. Erg genoten. Volgende. Nummer 30, dat is R. Rasmeijer uit Rijswijk helemaal. Schitterend gedaan. Schitterend gedaan. Daar is hij al, tussen de ballonnen. Blijft drijven dus op zijn eigen ballonnen. Klop zit hij op dat water. Dus lekker water. Twee mannen uit Roosendaal in deze schitterende beschilderde kist. Vertel je, wie heeft er geschilderd? Ik. Ja, fantastisch. Vind je niet zonde? Is het met waterverf? Gaat het meteen af? Nee, is latex, hè. Ja. Ja. Ziet er fantastisch uit, hè. Albert Wesley en Little Richard aan de andere kant. Die staan daar. Ja. Wie staan er aan de andere kant? Fat Domino en Buddy Holly. Ben je toch echt grote fan van? Ja, echt wel. Oude rocker. Oude rocker. Oké, de oude rocker zetten hem op. Nou, de andere gebroeders Rocks. Naar dit oninteressante gebabbel. De gebroeders Rocks uit Roosendaal. Kijken wat hij ervan gaat maken. Dat is inderdaad mooi gedaan, die schilderingen. Zo, boem, knal! Hey! Heel erg mooi gedaan. Heel erg mooi gedaan. Prachtig, kijk eens even. Hij blijft drijven. Hij komt niet bij de wel. Knal! Kijk even hoe dat naar voren schuift. Zag je dat naar voren schuiven? Ik denk dat... Nee, kijk eens even. Het lijkt de Titanic wel. Waar is dit van gemaakt? Van een oude vaat, hè? Oude vaat, hè? Wat is het? Een soort plastic vaat of iets, hè? Chemicaliën hier. Waar komen jullie vandaan? Soest. Alle twee? Ja. Zelf ontworpen? Ja. Te gek apparaat, hoor. Blijft het drijven? Ja, dat is dus te gek. Je hebt een lol, hè, die van Duin, hè? Je hebt een lol, hè? Nou, Willemsen en Honne. Waar gaan we van? Ja, duwtje naar beneden. Ah, dat gaat goed. Dat gaat goed, zonde. Hij belt. Nummer 32, mooie tijd. 6,55. Schitterend gedaan. Wat krijgen we nou? Oh, dat is met een parasolletje. Dat zijn R. Velzen en Luiten. Oh, dat gaat goed. Mooi! Mooi! Daar heb je toch een nut, man, aan die bel. Prachtig. Hé, hey, kunnen we er nog een keer zien? Ik vond een hele goeie. Kijk even, kijk even, kijk even. En
Naar voren met die handel. Ja, en ondersteboven. Trek door die handel. Mooi gedaan, mooi gedaan, mooi gedaan. Zeldzaam. Hebben we een echt ziekenhuis? Welk ziekenhuis is dit? Het Schepenziekenhuis. Jullie zijn de personeelsvereniging? Ja, van de personeelsvereniging doen we dit. Ja, zijn jullie zulke sportieve types daar? Ja, dus goede personeelsvereniging. Ja, en de zuster? Ja, welke afdeling werken jullie? De keuken. Keuken. Oh, de keuken? De keuken, ja. Ja, ja. Zeker. Interessant zeg. Echt bed. Hebben jullie nog wat aan gedaan om te langer te laten drijven? Nou, het moet wel. Ja, we hebben het geprobeerd. Zit er extra hout onder? Ja, goed. Ja, ja, zit een luchtkussen. Oké. Okay. Hieronder. Oh, het ziet er fantastisch uit. Hey, succes. Nou. Je hebt een infuus bij je, kan niks gebeuren. Klaar met dat gezeur, ken ik weer. Dit zijn Dannenberg, Emmelkamp en Duiling uit Emmen. Het ziekenhuisbed. Kijk nou, hij blijft erin. Boom! Wat een duik, zei die duik. Hey, hallo. Ken die duik nog even? Gooi die gozer op de kant. Hey, nog één keer van de helling af. Die duik, die wil ik dolgraag nog een keer zien. Volg me. Oh, die gaat naar bed toe gelijk. Daar komt hij. En let op die duik, mensen. Let op die duik. Hij zet af en maakt een enorme... Bang! En plat op zijn buik op het water. Daar heeft hij nog zeker 14 dagen plezier van. Vervolgende, nummer 39. Met vlaggetjes en al. Ten onder. Stuntelaar staat eronder. Staat er voorop. Zelfkennis is toch maar een goede eigenschap, mensen. Nummer 40, dat is Geet en Hollander uit Harlingen zelf weer. Thuiswedstrijd, zet zich schrap. Wat gaan we nou? Oh, Paul Zeer. Nee, ik dacht dat het goed ging. Die legt ook mooi ondersteboven. Hartelijk dank voor de medewerking. Wat gaan we nou weer? Oh, weer die vandaan. Je hebt een automatische staart daar van onderen, die trap je naar beneden dan? Ja, die gaat straks vanzelf naar beneden. Dus je blijft vanzelf, dat kan alleen maar rechtop blijven dan, hè? Als je niet dat publiek ziet, die mooie vrouw. Ja, daarnet ging het uitstekend, hè, met die vaten, hè? Ja. Dus deze moet het ook halen. Ja, ja, ook. Oké. Tropisch, we gaan kijken. Tropisch, we gaan kijken. Nou. We gaan goed. Dan moet hij heeft zo'n roer van onderen, zit een roer. Kijk hem rommelen met dat roer. Dat hij niet omslaat, zie je. Het is helemaal geplekt. Waar gaat hij dus? Waar gaat dat heen? Wat krijgen we nou? Die gaat een beetje zitten roeren in dat water. Die gaat een beetje zitten roeren. Wat heeft dat nou voor nut? Lachelijk, hè? Ik denk dat hij in de soep drijft. Kijk nou, kijk nou. Nou ja, zeg. Maak er een wandelsje over. Oh, hij belt. Nou, nee, volg me dan mee. Nou, volgende afdeling. Arie Boelens en Geert Lamberts. Met de rappe wimpie uit Rolde. Schitterend! Schitterend! Alle twee, hij vond die bel, dat heb je nu. Alle twee eruit, zag u het? Met twee man erop, maar kijken hoe gelijk ze eruit springen. Dat is afgesproken hoor. En 1, 2 en... Huppakee, eruit, zie je alle twee eruit. Zeer afgesproken, is gerepeteerd, hè? Kan je zien, hij is zwaar gerepeteerd. Schijn de voorkant, hè? Die vangt de klap op, hè? Ja, dat doet ook zo. Ja? Heb je de laatste weer thuis? Ja. Ja, en dat lukt. Zo, heel goed, wegwezen. Oh, dat is goed, hè? Heel goed gedaan, die schuine voorkant. Veel beter zo. Achterover hebben ze nog niet gehad. Nee, dat ging wel even mooi. Prachtig gedaan, hoor. Dat is zeep. Ja, gezien. Oh, tussenstanden. Ja, de tussenstanden komen. En u ziet, nog steeds staat bovenaan S. Boertje Dobbelman met 5,89. 2, Emmelkamp Daling. Dat was met dat ziekenhuisbed, geloof ik niet. En 3, wie is dat? G. van der Kuil en J. Mooi op 6,55. Heel mooi. Makkelijk, hè? Met die lettertjes. Kun je het zelf thuis... Maak een foto, mensen. Kun je het op je gemak nog eens nakijken thuis. Tijd voor foto maken en weg. Te laat. Nummer 44. Hetzel van der Bij uit Terharne. Zo, die kijkt ernstig. Die neemt het serieus. Maak het een klop! Kijk eens even zeg. Dat ging heel erg goed. Dat is een serieuze figuur, dat kan je zo zien. Serieuze figuur. Wat krijgen we nou? Zinke Zalli. Oh. De politie uit Harlingen is ook aanwezig, ja, hè? Zeker. Ja, zeker. Zalli Zinke. Of Zinke Zalli. Ja, hè? Nou, kan je net zo niks vragen, hè? De politie uit Harlingen. Neem een enorme gang. En maak er een schitterende klap. Hij neemt een duik. Ja, mooi gedaan. Heel snel ook. Heel snel. Hey,
Als de politie normaal ook zo snel was, dan had je er nog wel aan. Schitterend. En overstappen in die rubberboot. Oh, ze willen niet. Eigenwijs ook nog. Siebes Garriga en Rijn Brandsma uit Wielsrijk zetten zich schrap en maken daar een schitterende klap. Hij blijft drijven. En belt op zijn dode gemakkie. Belt op zijn dode gemak. Zou het gebeuren? Zou het gebeuren? Belt heel rustig aan, maar er wordt niet open gedaan. We gaan over, nummer 48. Een beetje. Ook dan dat hij vandaag. Dit ziet er erg mooi uit. Dit is een draak. Dit is inderdaad een draak, ja. Schitterend gemaakt, samengemaakt, ontworpen ook. Fantastisch. Dit is een baan, dit gaat helemaal rond dadelijk, dit gaat draaien. Ja, ja. Waar hou je nou aan vast? Dat het praaltje daar? Oh, ja. Waar komen jullie vandaan? Ik kom uit Os en Enschede. Os en Enschede. Os en Enschede, de tegenaan. Os en Enschede, de tegenaan. Ik heb mijn kleine zusje ook verzinnen. Nou, kom op met die draak. Duwtje. Oh, ja. Even, ja, dat, je. Mooi, mooi, mooi. Mooi gedaan. Schitterend, lag meteen om, zei het. Een draak van een draak. Prachtig gedaan. Komt hij nog een keer, let goed op hoe dat ten onder gaat. Kijk eens even, ze. Nooit meer wat gehoord van die twee. En wegwezen maar. En hartelijk dank voor de medewerking, ja. We gaan kijken naar K. de Wit en R. de Wit uit Amsterdam. De ondergang staat aan de zijkant. Inderdaad, groot gelijk, de hele voorkant legt eruit. Mooi gedaan. Hij het zo wil hebben, krijgt niet zo. Prachtig hoor, let op die voorkant. Die gaat eruit. Kijk, en dan komen ze dadelijk weer boven. Ja, heel even maar hoor, want we gaan meteen weer onder. Let op die voorkant, weg is die voorkant, zie je? En de gebroeders De Wit zijn ook verder. Kun je hier wat van vertellen, van dit schip? Ja, dit is een Friese doorloper op een hemelbed op een Friese doorloper. Een hemelbed op een Friese doorloper? Ja. Heb je het nagemaakt van een echt model? Die heb je thuis, Friese doorloper? Ja, ja, zeker. Je komt uit Friesland hier? Ja, uit Lahuis. Hé, hey, succes hè. Zonde hè, die commentaar steeds er tussendoor. Jammer, het is een leuke uitzending, alleen de commentaar er tussendoor. Nou, maak er wel van mensen, zet hem even op hè. Mijn broer in Blauwhuis. Ze komen uit Blauwhuis. Sportvereniging Blauwhuis. Nou, kom op jongens. Ja. En maar meteen naar de bodem. Nee! Ze blijven drijven! Ze bellen! Ze bellen! Zet gebeuren, ze bellen! Wat staat daar nou? De ruilrotters of zoiets? Dat is Fries, dat kan ik niet lezen hoor. Dat is niet te begrijpen. Waar gaan die nou heen? Twee jongens en twee meisjes uit Engeland en daarom noemen we ze ook The Guys and Dolls. You
Ja, nou dat is wel even duidelijk. Hè. Dat is de eindstand van Tobbedansen 1 is Boertje, Dobbelman, Elzinga, Dijkstra en De Bij. Nou, ik neem afscheid van u. We gaan over naar de toren voor de uitslag en voor de prijsuitreiking. Over naar de toren. En dan nu de juryuitslag. U heeft thuis natuurlijk allemaal via de elektronische tijdwaarneming kunnen zien wie de snelste was. En de origineelste heeft u ook thuis kunnen bepalen. De jury heeft er misschien een ander oordeel over. Dat gaan we nu horen van Lou van Rees. Lou, waar zit je? Vertel eens. Ja, ik wil liever het woord aan de heer burgemeester geven. Oh, meneer de burgemeester, ja. U gaat het vertellen. Dank u, meneer Van Duin. Ik dacht dat ik zou mogen beginnen met ons allemaal en de Tros zeer speciaal te feliciteren met deze plezierige dag in Harlingen, in deze fraaie omgeving. Ik weet niet of u de tijd hebt gehad om even om je heen te kijken. Ja, het is hier schitterend in Harlingen. Er is binnenkort ook visserijdag. Hè? Juist, heel goed. Alvast welkom als u de kant uit wilt. Wanneer is dat? Dat is eind augustus, begin september. En dat zijn grote feesten? Dat zijn hele grote feesten. Dus u hoort het, visserijdag in Harlingen, eind augustus, begin september. Ja. Zal ik dan thans de prijswinnaars bekendmaken? Nou, dat lijkt me een voortreffelijk idee. Hoe kom je zo op? De winnaars wil ik graag hebben, dat zijn Simon Boertje en Dick Dobbelman. En die komen helemaal uit Zuid-Beveland. Nou, die komen erbij. Die hebben de eerste prijs. Is dat goed? Ja. Ja, die komen erbij. Komt u even hier. Komt u een beetje in beeld. Fantastisch. Hartelijk gefeliciteerd. Komt u een beetje, als u een beetje zo staat. Ja, u heeft het gezien. Dank u wel. U hebt een tijd gemaakt van 5.89. En dat was 6600 seconden sneller dan degene die naar u kwamen. Dat lijkt me bijzonder applaus waard. Dat dacht ik ook. Dan krijgen we, meneer Van Duin, voor de meest originele uitvoering... Oh, wacht even, u moet even zeggen wat de eerste prijs is natuurlijk. Oh, ja. Hè? Maar u ziet hem daar liggen. Hij ligt nog opgevouwen. Een schitterende windsurf. Hij kan uit elkaar. Heeft u wel eens gewindsurfd? Nog niet. Nee, alle twee nog niet? Dus dat wordt lachen van de zomer. Ja. Weer kopje onder. Ja. Oké, hartelijk gefeliciteerd. Heel veel plezier ermee. Dan gaan we over naar de tweede prijs. En wacht even, nee, u krijgt ook nog de wisselbeker. Die ziet u hier bovenop staan. Die gaat bij de eerste prijs op. Dat is de wisselbeker. En die moet u volgend jaar weer teruggeven, want u doet er volgend jaar weer meeneming aan, hè? Jazeker. Ja, toch, hè? Revans. Nou, die moet u volgend jaar teruggeven en die is aangeboden door, dat staat er allemaal op. Even kijken hoor, de uitgeverster van de Haarlinger Nieuwsblad, de Hobijnpers. Dat ja? Goed verzorgd daar. De Tros, Tobbedans, Harlingen 1978. Dat staat erop. Schitterend. Hang hem thuis mooi weg. De tweede prijs. Gaarne. Dan krijgen we het meest originele krijgen we Tony Keurhorst en Rita Kleiboer. Beide uit Willep. Huppatee. Ja. Willep heeft het gehaald. Ja. Kom er even hierbij. Hier aan één kant en hier komen we even hier staan. Hier tussen nog even. Het is twee soden, burgemeester. Ja, ik zal jullie toch even feliciteren alvast. Anders zou het erbij kunnen blijven. Dat is niet wenselijk. Ik wil nog even de motivering erbij zeggen van de jury. Dat is in de eerste plaats omdat dit bijzonder treffende titel had van huwelijksboot. Ja. En in de tweede plaats stond aan de onderkant. Het is jammer. Ja. Wat staat er verder? Vindt u niet. Oh, het is jammer, vindt u niet. Nou. Dat stemt dat overdenking, vind ik. Dat vonden wij. Ja. Nou, die hebben dus de tweede prijs, dus de origineelste prijs. En dat is voor jullie. Nou, dat ziet er te gek uit, hè? Okay. Dat wordt smikkelen, hè? En dat is lekker, want jullie zijn dus in de Witte Broodswijk. Hey, hartelijk gefeliciteerd en eet smakelijk. Maar ik neem aan dat de buren en zo er ook wel wat van krijgen bij jullie, ja, in de buurt. Zeker. Ja? Zeker. Hartelijk gefeliciteerd nogmaals. Wij gaan over naar de... Naar de pechprijs. Naar de pechprijs. En dan willen we graag hier hebben Hans Bokhoven en Berend Bertus Wessels. Die staan daar, kom er even bij. Amels. Nou lijkt het me misschien Aatsen. Handigst als je ietsje zakt door je knieën, zo dat je er nog ietsje bij hebt. Oh nee, kan wel. Zo, hoe gaat het? Wel gefeliciteerd. En de motivering is dat het in de eerste plaats een echte wastobbe was. En dat nog wel door niet-Harlingers. En in de tweede plaats bent u erin geslaagd om het snelst om te slaan. Dat vonden we ook een bijzondere prestatie. Nou, het was heel eenvoudig. Dit is de pechprijs en die wordt jullie aangeboden door de, even kijken, door de visserijvereniging, dacht ik. De Stichting Visserijdagen in Harlingen. Vergeet u niet, eind augustus, begin september, Visserijdagen in Harlingen. Nou, dat was dus een beetje. Lou, had jij nog wat te vertellen? Nee, hè? We zijn uitgepraat, hè? Nou, dat was het dan vanuit Harlingen, dames en heren. Ik hoop dat u genoten heeft thuis. We zien elkaar weer over 14 dagen in Enkhuizen bij Vlieger in Zuid. Tot dan!
thuis bij AfroTros.